Welkom in Leiden op zaterdag 9 maart voor de wedstrijd in de vierde klasse A tussen Sporting Leiden en Stomwijk 92. Een van de twee krakers afgelopen week bij Leiden Amateur Voetbal. Belang bij deze wedstrijd is groot. Onderin de voorlaatste plaats voor Sporting Leiden. En Stomwijk dat probeert uit de situatie te komen dat er straks na competitiewedstrijden gespeeld moeten worden voor lijfsbehoud. Blaggen dus overduidelijk. Stomwijk, dat is in goede doen. Won al een aantal potjes de laatste tijd. En is daardoor geklommen op de ranglijst. En misschien zit erin. Maar de ploeg van Erik van Manen wil uiteraard meer. Ja, Sporting Leiden, dat blijft een moeizaam verhaal. De jonge ploeg, dat is nagenoeg wel bekend. En ze probeerden alles aan te doen om in deze klasse te blijven. Daar met een uitstekend paasje van Sven Gloosberg. En daar is het bijna 1-0 voor de gastheren via Giovanni Streuder. Maar dat feestje gaat niet door. Prima paasje dus van Gloosberg. Stomwijk kan daar opvangen. En dan wordt daar een van de aanvallers die presteert. Dan zijn we het beeld even kwijt. En dan denk ik dat we een doelpunt gemist hebben. Ja, excuses daarvoor. Maar het is Bart van Bochelen die de stand op 0-1 heeft gebracht. Helaas net niet zichtbaar in beeld. Maar aan de reactie van Sporting Leiden is duidelijk. En nu ook van Stomwijk dat er gescoord is. Stomwijk leidt in de zevende minuut al met 0-1. Door die aanvaller Bart van Bochelen. Die af en toe zo zijn goaltjes meeneemt. Daar dan met een bal de lucht wordt van Bochelen weer gezocht. En dan komt hij daar weer in botsing met Felix van Kibet en Macvalva. Maar die kan gelukkig weer opkrabbelen. Handjes geschud. Niet zoveel aan de hand verder. Ja, Sporting Leiden speelt dus die thuiswedstrijd. Strijd nu met een 1-0 achterstand. Krijgt dan wel een vrije trap op een positie die iets zou kunnen opleveren. Opnieuw Glasbergen daar achter de bal. Slingert die bal voor. Dan komt die bal daar bijna bij een aanvaller. Youssouf zei die heel niet, maar die kan dan net niet zijn voetje daar tegenaan zetten. Maar dat was een uitstekende kans wederom voor Sporting Leiden, zo mogen we zeggen. Stomwijk dan daar opnieuw op zoek daar van Bochelen. Die zoekt daar het doel de hoog. Geen tweede treffer voor hem. En zo komt Sporting Leiden in deze fase weer even goed weg. We zitten wel vlak voor rust in een niet al te beste eerste helft. Daar met opnieuw een mogelijkheid komt daar Van Leeuw uit. Dan wordt het heel erg lastig voor Van Bochelen om daar nog wat mee te doen. Prikt die bal op de paal nou dan van Zanten. En die staat daar op de echt met de niet met de hand. Daar denk ik niet de arm langs het weer gaan. Dus daar ook geen protesten. Maar wat een enorme kansen. Daar twee keer kort achter elkaar voor Stomwijk zijn. Inmiddels in de tweede helft land. Met daar Nick Ammerlaan. Een uitstekende aanname. Gaat die bal dan krullen? Dat doet hij uitstekend. En dan is hij niet meer aangeraakt, zegt de scheidsrechter Gerhard Frikken. En komt er geen hoekschop voor de bezoekers. Stomwijk opnieuw. Met Ammerlaan opnieuw weg op links. Moet dan het overzicht gaan bewaren. Komt dan uiteindelijk met een prima paas. En wat een ruimte en wat een doelpunt. Ja, heel makkelijk uitgespeeld eigenlijk. In dit geval door Lars den Hartog, de middenvelder. Die daar op het presenteerblaadje die bal aangeschoven krijgt van Nick Ammerlaan, de routier van Stomwijk. Ja, dat is toch wel heel matig verdedigd. En dan is het 0-2 en heeft Sporting Leiden een nog groter probleem. Stomwijk op nieuw weg hier. Comfortabel die voorsprong met Ammerlaan. Geeft daar een paasje op Van Bochelen. Van Bochelen lift die bal erover het doel. Maar daar staat Van Egmond nog om zijn doelman te redden. Wel ten koste van een hoekschop die hier genomen gaat worden. Vanaf de rechterkant wordt die bal voorgezeld. Komt dan uiteindelijk weer bij Ammerlaan terecht. Die pompt die bal er nog eens een keertje in. Dan het handje van de doelman. En dan kan eindelijk Sporting Leiden uitverdedigen. Maar ze komen er slecht uit. Nu ook weer Stomwijk op de helft van Sporting Leiden. Den Hartog met een vrije trap. Pakbal. Nou, die kan dan Ammerlaan inschieten. Moet dan ver het 16 meter gebied uit. Komt dan nog wel uit bij een collega. Maar dan gaat die aanval smoren in schoonheid. Zoals dat wordt gesteld. Stomwijk opnieuw. Toch wel lekker hoor. Die 2-0 voorsprong voor de gasten. Spelen makkelijk natuurlijk met die voorsprong. En daar komt nummer 3 zo lijkt bij. Jongen, wat een kans hier. Maar dat feest gaat niet door. En zo blijft Sporting Leiden op zich nog in de wedstrijd. Daar een aardige tackle op Melvin Diek. Ja, dat is een pittige overtreding. En daar komt dan een gele kaart ook uit voor de ploeg van Van Manen. Stomwijk met een hoge bal. Van Bochelen wordt vaak gezocht. Belangrijke speler. Kapt daar makkelijk Diek uit en dan het schot. En op de paal. Ja, zo is hij toch wel een wedstrijd van de kansen. Zo langzamerhand
over en weer, hoewel Stompwijk er toch wel meer heeft gekregen en ook verdiend met die 2-0 leidt. Maar kan Sporting Leiden nog wat terug doen? De ploeg van Teofik Batoeg en Ronald Mink. Daar met Jay Filemon is in ieder geval bij de thuisploeg. Komt daar met een schotje. Nou, dat komt niet echt uit de verf. En dan is daar denk ik wat gezegd. Ja, we krijgen een rode kaart. Ja, dat is natuurlijk niet heel erg handig. Daarmee dupeer je je team. En de scheidsrechter, die is daar niet van gediend. Ja, heel vervelend voor Sporting Leiden. 2-0 achterstand en dan ook nog eens een keertje met 10 man. Maar de ploeg blijft het proberen. Dat moet gezegd worden. Hier dan misschien met een kans. Komt Van Leeuwen uit. De betrouwbare doelman van Stompwijk wordt opgevangen door Hilmi. Die heel handig daar speelt. Dat is een hele aardige speler. Daar dan een licht vergrijp. En de vrije trap komt er dan na de overtreding van Rick den Haan. Dan is het Glasbergen daar met een balletje. Hier zit dan een lichaamsdeel van Stompwijk tussen. Krijgt een hoekschop voor Sporting Leiden. Dat het wel blijft proberen hoor. Zelfs in de slotfase met die 2-0 achterstand. Maar ja, weinig andere keuze natuurlijk. Wordt die bal veel geslingerd. En dan is het 1-2 door Johan Hennekei. Die daar zijn ploeg weer terugbrengt in de wedstrijd. En dat notabene op het moment dat Stompwijk die wedstrijd in handen lijkt te hebben. Maar nu kan het toch nog hectisch worden in de slotfase. Ja, daar zit Van Leeuwen wel bij, maar komt er niet aan te pas. En Hennekei met een terecht doelpunt daar iets op aan af te dingen. Geen overtreding in ieder geval. Daar met Glasbergen. Ja, die komt daar met een 2-2. Nee! Hij schuift de bal in het Stompwijk dan weer goed weg. In deze wedstrijd waar toch wel wat nodig in gebeurt uiteindelijk. De belangen zijn groot, dat is meer dan duidelijk. Dieke daar krijgt die bal niet weg, komt die bal dan weer bij Ammerlaan. Ammerlaan dan waarschijnlijk met een actie. Ammerlaan komt daar heel makkelijk voorbij te spelen. Dan een tweede speler opzij gezet en dan slingert die bal voorlangs het doel van Kibet en Macvalva. Dan Sporting Leiden weer met die aanvaller Hilmi. Komt daar met een voorzet en dan de kopbal en die gaat naast, maar wel te kosten van een hoekschop. En zo hangt de gelijkmaker alsnog in de lucht. En gaat Stompwijk dan hier uiteindelijk punten morsen? Dat zou maar zo kunnen, want Sporting Leiden voelt dat het kan. Daar komt die bal voor dan. Oh, ho, ho. En anders was het hier zomaar 2-2 geweest. Maar de score blijft op het bord. 1-2 dus voor Stompwijk. En daarmee is het klaar. Stompwijk ontworstelt zich wat verder op de rand blijft. En Sporting Leiden, daar wordt zijn problemen nog groter. Einduitslag 1-2.